Welcome, this is the energy vibration lezing for the Weegschaal Sun Moon Horizon sign. Weegschaal. Ja. Dus, oké. Het is de tweede week van oktober en de week begint vanaf 8 tot en met 40. Energie van de week is vuur. Nou, we hebben een situatie hier met de macht. Jij gebruikt de macht of iemand gebruikt de macht. Als je bent in een machtige positie, gebruik je macht niet in deze week, omdat je gaat even een situatie creëren dat je ziet niet goed in deze week. Even wachten hoe jij gebruikt je macht in deze week, oké? Omdat als je je macht in deze week gebruikt, daar komt een situatie tot een eind, oké? Dat hangt vanaf hoe je het gebruikt. Is het in een positieve manier? Dan wel. Dus ik ga even verder kijken. Maandag hebben wij de energie van de dove. Dit is een Aries of een fire sign persoon. Dinsdag nieuws komt binnen. Luister naar je intuïtie. De vier van Pentacles is hier. Dat gaat over dat mens of je situatie. Mensen vinden dat je houdt iets vast en is niet waar. Beoordeling komt. Je krijgt beoordeling van iemand die een samenwerking is. Daar is de energie van de 10. De 10 van buckles in de weekend. Daar krijg je some verdrietig over een family situatie. Dit kan voor jullie mannen. Jullie mannen, 40 en ouder, je krijgt verdriet over een family situatie. Luister naar je intuïtie, oké? Sommige van jullie, je krijgt te horen van je familie dat je partner is alleen hier in een relatie voor geld en een goede leven. Er is geen liefde en die waarschuw je hierover. Nou, de hoge prinses komt op met een situatie op je werk of een situatie met een overheid, institutie of iemand in de macht. Dit kan jij bent de persoon in de macht of daar kan iemand die speelt de macht over jou. Wees voorzichtig met deze situatie, omdat daar is een diefstal dat is verpleegd, oké? En zoiets als deze mensen hebben gelogen dat je houdt vast aan iets en nou die realiseert het is niet waar, oké? En ik kan vice versa, oké? En de situatie speelt uit omdat je hebt hier ook de 7 van zwaarden. En de situatie dat gebeurt is dat voor de mensen die spelen de macht, daar is geen goede licht voor jou in deze week. Dus alsjeblieft niet de macht gaan spelen, omdat daar is geen goede licht voor jullie in deze week. Als je de macht speelt, het komt tot een eind. Dus wees voorzichtig. Het heeft mee te maken met jullie mannen, boven de leeftijd van 40. Als jij gebruikt je macht in deze weken, de situatie wordt echt behinderlijk. Je verloren je baan of dat soort van ding. En wees voorzichtig hoe je je macht in deze week gebruikt voor jullie. Als we hier bekijken een samenwerking, sommige van jullie man, er is een samenwerking en je hebt in je hoofd of luister naar je intuïtie dat iemand houdt iets achter. Oké, so het is je werkt met iemand, maar je weet en je realiseert en je intuïtie zegt dat de persoon en this is een Aries. Sommige van jullie werken samen met en sommige van jullie werken samen met een rammensen. Een rammensen. En is een dame voor sommige van jullie. Ik ken een man voor sommige van jullie. Maar de persoon zegt niet alles. En omdat de persoon zegt niet alles, je ogen intuïtie vertel je dat de persoon zit niet alles te vertellen. En hier kan je best wel uitspelen, omdat deze persoon, deze dame,
ik ken je vrouw of ik ken iemand in een machtige positie dat ze zegt niet alles tegen jou. En het gaat over je familie. Het gaat over de situatie over je familie en zeg niet alles. Wees voorzichtig omdat alles niet wordt verteld in deze week. Whatever de situatie is, daar zijn mensen die houden informatie achter en wil niet alles vertellen. Maar beoordelen is best wel hier. De energie van beoordelen is best wel hier. En beoordelen is breakthroughs. Informatie gaat best wel uitkomen. En informatie gaat best wel uitkomen voor jullie die werken met rammensen. De rammen over de leeftijd van 40. Als jullie werken met rammen over de leeftijd van 40, je gaat achterkomen dat de mens zit niet alles aan jou te vertellen of de waarheid. En hier krijg je soms verdriet, omdat het heeft een effect op je familie nou. En deze situatie is niet goed, omdat deze persoon dat krijg je in een situatie. Er is nou, je wil uit de situatie en je weet dat iets klopt niet. Je komt achter nou dat alles wat deze persoon zit te zeggen en dat het klopt niet, iets klopt niet. En nou wil je een nieuwe start en nou wil je een nieuwe start en nou niet alleen een nieuwe start, je wil gewoon verder om in je zaken te gaan concentreren of op je financiële zaken te concentreren. Dus je laat alles achter en je gaat gewoon vooruit. Oké? Als je bent op zoek naar huis, als je bent op zoek naar nieuw werk, dat gaat binnenkort. Je hoort informatie over dat binnenkort in deze week. Oké? Er is een machtspelen. Dit is een week voor jullie. Dat is een machtspelen. En soms het is beter om gewoon te lachen. Oké, dit is de energie dat komt uit. Soms is het gewoon goed voor jullie gewoon om te lachen over een situatie. Omdat daar staat een heel grote machtspelen te spelen. En die energie van de unicorn is zeg lachen. Het is goed om te lachen. Omdat dat verreinigt de energie. En dat is best wel waar. Want als ik zie dat mensen, en dat moeten mensen leren. Als mensen zitten in een machtige positie of ze proberen de macht over iemand anders om te spelen, is dat die zijn van karakter en geen sterke persoon. En die zijn geplaatst in een positie en die proberen de macht over iemand om te spelen. Dat betekent dat je bent psychisch niet goed in orde. Okay? Dus mensen die spelen de macht over anderen is psychisch niet goed in orde en die krijgt en is op een position om te spelen. En dit is wat je moet doen, is gewoon daar uitlachen, weet je. Want ja, zo zijn de mensen. Dames en heren, zorg dat je gaat even bekijken de full moon lezing van september. Jullie zijn de lucht energy, dus ga even op zoek naar de lucht. De full moon lucht energy, omdat daar krijg je veel meer informatie hieruit. Dat gaat je helpen met deze tweede week lezen en ook de maand lezen. Dames en heren, ik ga het even zeggen namens zij. Tot de volgende keer. Geniet van je week.